en leuk dat je kijkt naar Boeien. Mijn naam is Paula en we hebben vandaag een klein feestje, want het is alweer de 10e aflevering. Het is de 10e aflevering van Boeien, dus ik zou het heel erg leuk vinden als jullie allemaal 10 duimpjes omhoog zouden willen doen. Niet allemaal, want dat kan niet. Maar als jullie allemaal een duimpje omhoog zouden willen doen en dat we de 10 duimpjes halen op YouTube. Want het zou de eerste keer zijn, we hebben wel eens 8 gehaald, maar nog net geen 10, dus dat zou ik een heel erg leuk cadeautje vinden. En zoals je kan zien hier achter mij, de vlaggen hangen al uit. Nou, dat is natuurlijk niet voor Boeien, maar dat is om steun te geven aan de LGBTQ community. En dan denk je misschien alleen vlaggen. Nee, kijk, want ze hebben een heel zebrapad aangelegd. Wat ik dan wel weer een beetje stom vind, is dat zo'n zebrapad, zoals ik het leuk vind om te noemen, dan niet dezelfde recht heeft als een normaal zebrapad. En daar kun je wat van vinden. Maar goed, het is wel fijn dat zo'n statements gemaakt worden. En het is best wel een iconisch zebrapad al geworden. Ze liggen ook op verschillende plekken in Nederland, maar dus ook hier in Venlo. Maar het is niet het enige iconische zebrapad hier in Venlo. Want we hebben ook het zebrapad van Abbey Road. En dan denk je misschien, dat kan helemaal niet, want het ligt in Londen. En misschien denk je ook wel, ja, boeien. Maar het is echt waar. En ik ga jullie ermee naartoe nemen. Volgens mij dacht het Limburgs Museum gewoon, goh, we hebben nog niet genoeg zebrapaden hier in Venlo. Laten we er nog eentje bij nemen. Maar goed, ik neem jullie dus weer mee naar binnen, naar het Limburgs Museum, want daar is dus het zebrapad van Abbey Road. Tadaa! Nou, niks gelogen, toch? Maar dit zijn dus de Beatles. Of voor onze jonge kijkers die misschien niet weten wie de Beatles zijn. Zo zien ze er in het echt natuurlijk niet uit. Maar dit is hun bekende albumhoes van Abbey Road. Het bekende iconische zebrapad. Maar in het Limburgs Museum hangen nu allemaal van dit soort werken. Waar dus bekende werken zoals de Mona Lisa, maar ook Het Laatste Avondmaal, zijn nagemaakt met Playmobil. Dus dat is wel heel erg cool. Ik denk dat wil ik jullie toch ook even laten zien als we het toch over zebrapaden hebben. Maar waar komen die zebrapaden eigenlijk vandaan? Want we gebruiken ze dus voor van alles en nog wat. Maar waar zijn ze eigenlijk van oorsprong voor bedoeld? Daar ben ik wel heel erg benieuwd naar. Nou, ik ben hier met Benoit en Benoit is conservator bij het Limburgs Museum. Benoit, wat doet een conservator nu eigenlijk? Heel veel verschillende dingen, maar ik denk dat het belangrijkste is dat we de verhalen achter de objecten in het museum eigenlijk onderzoeken. En die vertalen naar een groter publiek. Dus daar maken we tentoonstellingen over, evenementen. Ja, leuk. Dus je bent verhalen vertellen. Ja. En even over die zebrapaden, hè? Want hadden ze die vroeger nou ook al? We weten uit Pompeji, dat is een grote Romeinse stad, dat daar een soort zebrapad lag. Ja. Maar niet zwart-wit. Het waren verhoogde stenen die over de straat werden gelegd. En daar mochten de mensen overheen lopen. Ja. Niet zozeer om veilig te zijn voor het verkeer, maar vooral voor schone voeten. Oké, want? De poep in de plas, het was een open riool, langs de straatweg. Dus wilde je schone voeten houden, dan ging je over dat pad. Ja. Kappers stopten er wel toch voor. Die waren wel verplicht om de voetgangers voor te laten gaan. Dus misschien is het wel een eerste soort zebrapad. Ja, dus toch weer die Romeinen. Een hele klas aan, joh. Wat een gezelligheid. Nou, dan wachten we even op dan. Ja? Allemaal potentiële abonnees. Nou, ze zijn dus best wel handig, die zebrapaden. We gebruiken ze om coole albumhoezen mee te maken, om op te komen voor mensenrechten, maar dus ook om veilig en zonder vieze voeten te kunnen oversteken naar de andere kant van de weg. Jongens, dit was maar weer voor deze week, maar voordat ik ga afsluiten wil ik jullie echt enorm bedanken voor 10 afleveringen Boeien, voor alle leuke, lieve reacties en voor alle steun die ik toch van jullie krijg. Ik vind het echt super tof om weer te horen dat jullie de filmpjes leuk vinden. En ik blijf er ook zeker mee doorgaan. Dus vergeet niet om dat duimpje omhoog te doen als je het een leuke video vond. 10 duimpjes, daar gaan we voor deze week. En vergeet je ook zeker niet te abonneren op het kanaal van het Limburgs Museum. En dan zie ik jullie volgende keer heel graag weer terug bij een nieuw Boeien. Doei!